Goedemorgen, heren. Goedemorgen. Waar komt dit gezelschap Brommers Rijders vandaan, mag ik vragen? Dat komt van Staphorst. Van Staphorst? Van de modderclub de AMBC Staphorst. En heb je een goede reis gehad onderweg? Een prima reis. Met dit weer wil dat altijd wel. Prachtig mooi weer erbij. Ja. En nou Albert Bergenheim gevonden? Ja. Hoe kwam dat zo? Nou, ik ben hier een paar keer geweest en ik denk nou dat moet ik deze man nog eens laten zien. Ja, nou, ik denk dat Herman Herbert, ik weet niet waar Herman is, kijk, daar staat hij. Ja. Dat hij het hartstikke mooi gaat vinden. Ja, ik ook. Want ik kan je zeggen dat je hier hele bijzondere dingen tegen gaat komen. Ja, heb ik ontdekt. Ja. Herman, noem eens wat hier zit bijzonder is. Ik heb een oude giertank, de eerste. Een houten tank. Een oude houten giertank, hoor ik hem zeggen. Ja. Ik heb nog een apparaat gekocht met bieden en zaaien met twee sturen op het pad. In het midden, motor in het midden, links en rechts stuurtje. Oké, nou, ik denk dat de heren dat allemaal... Het zijn allemaal heren toch, geen dames, hè? Er zijn hele dames bij. Oh, dan moeten we dames en heren. Er komt een jonge dame erbij. Wat doet zo'n dame tussen zo'n mooie ploeg heren? Ja, mooi brommerrijden. Ja, brommerrijden, hè? Want dat is jouw hobby natuurlijk. Ja. Ja, en dit is ook een mooie oude, neem ik aan. Zeker. Oké. Nou, in ieder geval, nogmaals van harte welkom. En Herman, die noemde net al even op. Dat er wat er allemaal te zien is, maar dat ging allemaal zo snel en het lawaai van de brommers was er nog bij. Dus, hij heeft er een paar mooie brommers bij staan in ieder geval, maar die wil ik weer niet verkopen. Ik heb er nog één van staan, hier rechts in de schuur. Ja, oude duurbox. Ja, duurbox van wat. Zet de muziek straks maar eens even aan. En dan... Kijk eens, nou, dat is al een voorschot gegeven. Ik zou zeggen, mensen, allemaal veel plezier hier. Ja, dankjewel. En wie weet dat we elkaar nog even tegenkomen. Ja, dank je. Mooi spot. Hoe lang hebben jullie erover gedaan om hier te komen? Nou, we hebben al 80 kilometer erop zitten. Oké. En wat is de volgende wat jullie hierna gaan doen? Nou, we gaan straks eerst een hapje eten bij Meidenberg. Oh ja. Ook een bekend stoppunt voor motoren, voor motorliefhebbers. En dan trekken we verder via Sukkelo, Kloosteraar. Nou, dan gaan we de grens nog even over. Ja. Dat wil je terug naar Vangsberg. Ja. Goed worden en de haren. Ja, dat was toch super mooi. We hebben toch een ritje van, ik denk zo'n beetje 180 kilometer. Nou. En allemaal op oude motoren. Ja. En allemaal brommers uit de jaren 60, 70. Ja, die zijn allemaal goed onderhouden. Je hebt geen pech onderweg. Nou. Wel één pechgeval vanmorgen, maar die man die kwam toevallig uit Dalfsen. Oh. En daar kwam net langs de jip die omgeruild bij huis. Oh, okay. En dan hadden we er allemaal mee genomen. Ja. Dus. Maar we zijn gestart, zeg maar. Ik start bij ons huisweg. Ik woon hier Overveen. Ja. En dan trekken we via Hasselt. Ja. En dan gaan we eerst via Zwarte Water de Vecht. Ja. Achter Dalfsen en zo. Nee, maar de berg hebben we weer geforceerd. Ja. Zo vaak. Een hele mooie dag ervan. Ja. En dit is dit onderdeel van meer uitstappen die jullie doen? Nou, dit is eigenlijk dit doe ik één keer in het jaar. En dan maak ik ook helemaal geen bekendheid aan. En je ziet wel, ik heb zo 25 man aan de staan. 25 man? Ja, 27 zijn we in totaal. Ja, oké. Dus mevrouw, je hebt de koffie klaar met wat koek erbij en dan mag je de stap. Hartstikke mooi. Nou, de sfeer is heel goed, merk ik al. Ik zou zeggen... De rest van de mensen staat hier al de oude houten strontkar te bewerken, de strontverdeler. Vrijdag waar ik nog aan fietsen met de buren, daar zijn we hier even geweest. Dus jij hebt hem opgezet. Okay. Jullie hebben trouwens een nieuwe burgemeester van een jaar geleden in Staphorst. Ja, die hebben jullie een beetje vanaf Hardenberg afgepikt, of niet? Die was vroeger wethouder hier. Ja, klopt. Maar daar zijn jullie wel tevreden mee? Ik hoor er niks over. Nou, in ieder geval... Dat zou wel goed wezen. Ja, dat dacht ik ook. Hij heeft nog niet zo'n grote problemen gehad. Nee, het is in ieder geval een man die wel op zijn plek is daar. Ja. Zoals wij hem hebben leren kennen. Ja. Ik zou zeggen, veel plezier hier vandaag. Spreekwoorden en gezegdes. Hoor jullie van spreekwoorden en gezegdes? Water bij de... Wijn. Helemaal goed. Voor het afwinnen? Ei. Ja, hier. Kijk, even druk. Deze, jullie. Komt in de vast. Ja. Deze. Kom maar verder kijken. Iemand een hart onder de. Het puntje bij. Valt ik op, helemaal goed. Ja, groen en geel. Ja. Hoort bij de. Ja. De knoop. Doorhaken. Helemaal goed. Het paard. Achterlaars vallen. De plaats. Poetsen, poetsen. De kool is worden. De kool is worden. Kijk. Loop naar de. Pomp. Zwaard ook in. Kap in de. Zaak. Deze. Naald in de hooiberg. Ja? Ja. De puntjes op de hier. Ik nog niet. Ja? Je moet niet ver zijn.
Als een slang op een. Park. Heel goed. Deze. Zie het 5 minuten. Anderhalf. Ja, maar dit is geen old spul. Nee. Jullie kopen. Jullie kopen alleen maar betolen spul. Dit is mooi. We gaan old spullen. We gaan rollen. En drie golgen erin. Ik heb nog een 6 man. Niet doen met mijn moeder. We zijn al hier de rondleiding. Heb je het goed doen? Ik sproei geen. Ik heb een kachel. Je verder maar niet. Ja, de Rieling, ja. Dat is toch wel. Bedankt voor alles. Hartstikke bedankt. Goeie reis. En wie weet. En een mooie dag. Tot later. Ja, tot later. Waar gaat de reis naartoe? Later. We gaan eerst een appie eten in Marienberg. En dan gaan we verder via de grensstreek richting Koevorden, weer op huis aan. En dan hebben we pakweg 180 kilometer erop zitten. Nou, goeie reis. Dankjewel. Samen is wel iets aan de komen.